Dit is hem dan, de nieuwe ambulancefiets. Vorig jaar maakte een ambulanceteam al een proefrit bij de Snitswieke. En dat had goed voldien. In grote menigten ben wij gewoon volle sneller als met een motor of met een ambulance, zoals hierachter. Want daar komen we volle makkelijker doorheen. De medische apparatuur op een fiets is hetzelfde als het wordt wat in de auto's leidt. In deze fietstassen past alles wat het ambulancepersoneel op locatie nodig had. Dit is voor intubatie zet, dus mensen die beademen, die moeten een buis in de kiel hebben. Nou, dat kennen we gewoon niet al hier doen. Dus we hebben gewoon alles wat een ambulance aan boord had, hebben wij dus ik. Grote medische apparatuur in de ambulances kan vanzelfs net mee op een fiets. Maar er zijn al alternatieven voor. Maar een grote monitor dat hebben we dus net. En we zijn nog bezig met een monitor waar we ritmebepaling op zich kennen. Maar ooit gaat er gewoon een AED mee. Dus we kennen gewoon een reanimatie doen. Het fietsteam bestaat met elkaar uit 6 personen. Begin augustus worden de fietsambulances in de Snitswieke voor het eerst inzet. Het is nog wel de vraag of de sirene er dan al is. Er zit nog geen sirene op, dat komt er wel aan. Dus ik hoop dat het klaar is met de Snitswieke. In Oost wordt mijn beltje. Vanzelfs binnen de ambulanceauto's bij evenementen ook beschikbaar voor patiëntenvervoer en voor de zwaardere gevallen.